gaan onder het aquaduct door. 1, 2, 3. Ja! Ja, daar zijn we. ik had geen pet op, anders had ik hem afgedaan. Maar het is echt een bijzonder moment. En opeens waren we er ook, hè? Want je bent er ook zomaar weer onderdoor trouwens, hè? En zo zal het een protte haasters vergingen wezen joet. Nee, 2,5 jaar kennen ze er eindelijk zonder trog. Het nieuwe aquaduct. Een mooi gevoel. Dat geeft toch echt wel een juichgevoel. Het is een heel bijzonder moment. Ja. Want, wat betekent dit nou voor Haans? Dit betekent heel erg veel voor Harlingen. Een prachtig mooi stukje infrastructuur. Ook voor de 100 werkers onder diek een grutsk moment. Ja, het is geweldig dat we nou door de bak rijden. Dat het allemaal zo vier is. Het werken, zo dienend. Mooi moment. Ja. Hoe wie dat van hem hoorn? Ja, prachtig. Als bij je staan met z'n zwaaien bovenop die bak naar de auto's. Ja, dat is gewoon echt een ontlading zou ik maar zeggen. Maar heel mooi, ja, heel mooi. Juster gingen we nog hoe deze diek. Die wordt nou afbrutsen. Haas is weer een oninsletten stad. De scheiding tussen Oosterpark en de binnenstadweg. Straks een prachtig mooie groenstructuur eromheen. Ja, dit wordt fantastisch in Harlingen. De diek is nou nog 2 baans. Er moet nog het een en ander aanmaken worden. Maar de eind is in zicht. En dan vervolgens met december willen we je wat erheen rijden. En dan ben we klaar met de 31. En dan moeten we boppen op het gemeentelijke vlak maar we nog wat dieken herinrichten. Maar dan ben we echt klaar.